Ja, dit is een mooie simmer voor mij natuurlijk. Pakt hem nou voor, hè? Pakt hem nou voor. Haal je dode punt, haal je dode punt. Hier komt Gertensa. Schitterend! Hij haalt de dode punt, dat gaat niet meer. Hoe heeft zijn simmer dan zelf beleven? Ja, gewoon ja, net iets heel speciaal. Gewoon als hetzelfde als een orensimmer eigenlijk. Maar ja, nou gewoon krijg ik eens meer prijzen nog. Het hoogtepunt weer voor mij eigenlijk toch wel het NK. Want in de allerlaatste sprong nog even een wedstrijd door de kop te gooien en te winnen. Germ naar Stunter! Germ Frank Stunter! Dit hoe de bal zit! Jongen! Dit is toch net normaal! Dit is van een andere planeet! Werkelijk weer! Daar heb ik nog wat mooi om, want daar heeft voor u allergrootste viral video ooit zwaar. 10 miljoen views. Ja, want dat is natuurlijk heel mooi. Oh, geweldig. Pakt hem nou voor, hè? Pakt hem nou voor! Dit wordt 21 meter! Dit wordt 21 meter! Zo! Oh, Gertensa! Ik denk dat we hier richting een Middellandse kar gaan. Ja, ook in de winter weer in. Dus we trainen, gaan we sterker worden, zwitter worden en volgend jaar weer verder kunnen.